Oh, wow, hey, ja, oh, wow, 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 wow. Ja, nou die cool kid die er nou zijn, die je nou dan is. En je wat van op de hitte brengt. Wat er speelt in het leven wie je, wat er rond de hoorn is. Want ik ram het erin op zakken, bouw je mij die dingen die we net willen. Dat is makkelijk, zijn maar af en toe dan nul. Nee, dit liep het uit en welke kant zin ik? Hoe vroeg ben ik vroeg gestaan? Of ken ik vleen in de lucht? Dit get een soort content op, als de maar wist van wist. Dat we binnen met de matten. Shit, die we hier, hey, op de klap in de matten. Want we komen matten en we komen ja, komen het rug zetten dat we in het leven nergens voor gaan. Else die is een naaidij, else die is een naaidij. Daar hoor ik die dan oren, geen dan nek voor. Waarom is überhaupt nog een squalitaar? Waarom docht het überhaupt om mij? Waarom is überhaupt naar je baan daar? Überhaupt docht er om mij? Wij docht überhaupt om mij? En wij lusten snij. Lusten snij, dit van binnen hoe zitten schreeuwen omdat ze u bieden op de basisbehoeftes. Basisbehoeftes worden. Ja, dat weten we, dus kinderen we. Leef je in vertrouwen, mij mijn koor. Leef je ophouden, alles maar te tekenen. Dat we liekers vroegen, dat ze u vies willen meidje. Dat we iets in ons leven te krijgen. Ha, mijn oren delen, dan zwaar je voor de eerde. Zwaar je van mijn koor. Zwaar je. Dat zijn dingen die de taart dogen. Ja, en verder hebben we heel een dag geen angst. Want we kunnen reflecteren op wat dat is en hoe dat is. En dat we dan weer helder joggen. Maar helder hier, hoe we helder joggen. Dat zijn heldere dingen, dat zijn dingen in het onzichtbare die we naar voren brengen. Dat is keeping spirit alive, maar dan in een oorjasje en wat in een attractievere toon. Want ik kom erom en we binnen de kleer. Maar wat je draaien op de radio. Hey, we binnen kleer, maar domme dingen. We beginnen kleer, maar observaties. En vooral van die mislukte dat ergens dan wat onzit of een zit. Je kinderen al hier op zakken bouwen. Dat wisten je maar lang en nou gaat het langer terug. Met deze toon, want ik kom geboren. Hier van het noorden, hier van Friesland. In dit lichaam al is de eerste keer dat ik een Fries ben. En die nuchterheid dan wordt in mijn hart. En ik een grutskit in mijn hart. Voor de taal die ik spreek. Maar wij ben überhaupt een Frieske. Dat je me helemaal dat je straat in de verwesterde shit zitten. Wat weet je van de natuur en de krachten? Wat weet je van mijn koor? Van mijn zorgen? Wat weet je van überhaupt van het leven? Wat weet je van astrologie en technologie? Wat weet je van varige civilisaties? Wat weet je van Atlantis? Wat weet je van Locht en Chester? Wat weet je van dingen die van binnen naar buiten op jaarlijke manieren spreken kennen? Ja, hey, wat weet je van dingen die er van binnen zitten te springen? Wat weet je van iets waar je passies, sassies? Binnen alle je maar trucjes om je van een orenfrequentie te horen. Wat weet je van eten en wat dat mij die doch? Wat weet je van supermerken en de ketens en wat ze mij is dochen? Wat weet je van Hansje Klap? Wat weet je van Hansje Klap? Van de farmaceutische in de voedselindustrie. Wat weet je van gezondheid? Wat weet je van heling? Wat weet je van wat er van binnen komt? Wat weet je van mijn koor? Wat wist überhaupt van jezelf en bij wij komt en wat je docht? Wat wist überhaupt van je eigen leven in het missie van het leven? Wat wist überhaupt van mijn koor? Wat wist überhaupt nee, dat die orde staat te witten? Wat wist überhaupt dat je vuist in de lof steekt? Wat wist überhaupt van mij? Wat wist van jezelf? Wat wist van het wetten? Wat wist van de berg? Wat wist van geiten? Wat wist van vogels? Wat wist van alle dingen, alle spreken en de tonen die het mij spreken kennen. Wij zitten ook echt al bij het wist van frequenties. Het wist van frequenties. Het wist van frequenties. Rustig gebeuren nou. Rustig gebeuren nou. Waar je net spreken. Litten bij me lekker thuis. Lowen.
net naar squallen gaan. Waarom gist überhaupt naar squallen, dost überhaupt ohne baan? What the fuck is dat? What the fuck is dat? Ik ga het dien, weer op mij. Want ik ga het investering dan de meisje naar mij. Want ik ga het willen doen, voor maatschappelijk wil opstellen. Maar Jim zitten dan te sokkenballen, samen zacht. Ook dat de papieren net green, maar greenen met een 40 randje binnen. Discriminatie op de loer, lijst van mijn leeftijd. En daarom ik niet kom met spreken mij met dit spreken, omdat ik dan spreken mij. De wie ziet een pacht, maar ik kan het niet dealen, maar ze niet. Want we zitten in libben. Je zit te libben alsof je libben in tas gewoon is. En je zit te vertoeven, onderdrukking voor dingen van binnen. Dat we dat dan net willen vieren. Best is dan te vieren. Was die fris vieren, of was die af een westerling vieren. De beste dingen die met één kast maakten. En maakte van wie ziet die van binnen kan spreken. Wie ziet die in kronen zit. Wie ziet die van binnenkin. En de kom ik in. Dit is minus, want deze beat had ik zelfs creëerd. Dat is dan mijn eigen dingen, dat is iets als magie. Maar we sturen maar dos, dat is dan. We hebben nu weer want de kids net iets op de knop van dieren drukken. Nee, we horen het, maar voor mijn koren lid de jongen, maar we spreken. Ik kan kinderen samen met die grutte bek de hele lol op zijn plak zetten. En dan ben ik echt clear met handel je van dingen. Want Dirk, hey, ja. Spirit of Rap Movement 2019. Ja, wow. Rap draaien, ja, draaien. Freestyle, ja. Rap draaien, freestyle, ja. Rap draaien, freestyle. Rap draaien, freestyle, hey. Rap draaien, freestyle. Wist nog dat verhaal, dat de eigen lied,